Stel, we zo'n helemaal op een nij beginnen kunnen. From scratch. Een tabula rasa. Een leeg loon dat we alles nog bouwen kunnen, zodat we willen. Hoe zullen we dat oorpakken? Steden? Ja, wis. Natuur en loon wel groen? Vanzelfs. Recreatie? Tuurlijk. Maar dorpen? Die vlekjes in het loon, dat maar lietse protjes meesken omhuismooien, 4 van de reuring, past een dorp eens nog wel in uw stakkomst. Dwarpen met de Goudense storm terugsteen. Een stad bloot wel oerroin, maar een dorp wordt samen oerheen worden. Soms letterlijk. Vrij wat plakjes op de watereilanden binnen vol slooien bedobben onder het zon. Dan herinnert alleen nog de namen van een veerboot nog langs een dorp. En als het net het waar is, dan is het wel de skrale wien van oerhiedsbuurhelen. Dat kan soms mal gaan. Dat weten ze in de Harkema. In het vooruitgangsleeuwen hien beliedsmakers betocht dat gewoon dorpen, als Harkema, beter plat gooid worden kon. In de laatste jaren was de bedoeling dat Harkema van de kaart zou, dat er helemaal niks van Harkema over zou blijven. Maar toch, de mensen hebben zo laatst, in de laatste jaren allemaal zelf gebouwd. Dat Harkema is een heel groot dorp geworden. We zitten eenmaal aan het dorp gebonden. Geboren en getogen, moet je maar zeggen. Geboren en getogen. En dan willen we niet weer weg. Oorzon kind trouwens ik. Vlakbij Harkema looit de Rottevallen. In diezelfde vooruitgangsdrift na de oorlog uitroepend dat voorbeelddorp dat boeren terug de zegeningen van de ruilverkaveling en de vraat zien mochten hoe paradijselijk het ween in en om de Rottevallen vol net wie. Het wie alleer vooruitgang. Of neem Beets. Nee, het niet Beets, Oud Beets. Prachtig plakje met een mooie tjerken. Maar het was eerst annexeren terug Beetse Zwerg en later dom wij onderskoffelen onder een tarrediek, de A-zoon. De vooruitgang raast nog alle dagen over het plakje heen. Dit is de stiltetuin. De stiltetuin? Ja, daar hebben we hier met de kronen in. Ja. Intussen liep je de meesten in de dorpen, die het alles ontnauwd dat toch stien hè, noffelijk verder. Nou ja, dit is, het ziet er nou net uit, maar hier zitten we dan wat waans en komt de zin op. Al mijn ben je in steden en zo gauw ik de was natuurlijk bij rond ben, dan ben ik altijd blij. Ik ben juist er even naar Bedaardwest. En dan ga je, en ik ben week in het westen. En in het westen, nou, daar kom je in elke straat wel 3 auto's zien, of nog meer. En tussen Van Worden en Bedaard, daar rijden 3 auto's. En 2 die stieken de hand op. En dat is vanzelf wel een heel aparte beleving. Nee, naar je stad, dat mag niet. Nee, daar viel ik me net thuis. Maar omschreeuw dat dus. Waarom worden je zo blij van die 2 mensen die de hoorn opsteken tussen Bedaard en Van Worden? Omdat je onderdeel was van meerschepen. En ik zwaai ook naar andere mensen. En ja, ik ben net zo anoniem. En dat anonieme, misschien is dat wel heel wichtig, dat een dorp net anoniem is. Daar mag je jezelf wezen. Mag je al die oren. En daarom steek je nou dan een haan op. En dan krijg ik weer een haan waarom. Maar willen je mooi over jezelf wezen kennen, zonder dat het beklemmend wordt, dan moet die meerschap vol bewegen kennen. Hield hij naaie figuren tekenen. Liek als deze fameuze protterwolk dat alle jonge boppen Van Worden docht, doen de meesten op een groen dat ik? Of hebben de dwarpen haar zelfs al te bot een probleem om praten lieten toch al die beliedsmakkers? Het antwoord luidt misschien wel beskoelen in dit zuterige, leegstaande stationsgebouwtje van Van Worden.
Dat komt omdat het dorp, in door het verdwijnen van de Roenvooi, die plakmaker van de centrale as, er dus goed verzitten ging. Een terugkerende dik voorthelje, misschien jouwt dat wel naar je koersen, van naar je ambities. Ja, je ziet de park eigenlijk heel mooi in zijn lengte, zeg maar, als grote groene ruimte in het dorp. Met eigenlijk zo in de achtergrond het stationsgebouw als baken, zeg maar, van hier gebeurt er iets. En eigenlijk heel veel plekken voor kinderen of voor mensen in het park te recreëren. En juist vooral geprobeerd te stimuleren dat eigenlijk publieke functies, dat functies met een grotere betekenis dan woningbouw, hier een plek krijgen. Zoals de school of het Talmahuis als zorginstelling. En daar is ook heel mooi als de park en het nieuwe transferium ook een rol erin kan spelen om dat te faciliteren. Er valt een woord dat net vaak valt in het dorp. Transferium. Maar ze dwaren ze het echt te nemen. Kun je je voorstellen dat mensen in een stad denken van... nou, zo'n dorpje, is dat niet overambitieus? Ja, zeker. En dat denken ze ook. Dat hebben we meerdere keren gehoord, zeg maar. Dat, is dit toch niet een maatje te groot voor Veenwouden? En dat komt deels ook misschien uit een soort van cynisme van steden. Van stedelijk denken van dorpen zijn eigenlijk heel klein. Ze hebben eigenlijk niet zoveel voorzieningen nodig. En dat is ook misschien een deel van het probleem. En dat vind ik heel mooi hier, dat er heel veel mensen in de omgeving, bewoners, gemeenten, echt met heel veel ambitie hebben gewerkt. En hebben laten zien dat dorpen mogen ook ambitie hebben. Een van die mensen met ambitie die graag mooi denken over het transferiumplan, is diezelfde man die ze graag zijn hoorn opstekt. De ambitie van zijn dorp, zei Hiddema, zit hem net in het onderloeken van een grote broek, maar in het heel goed zien naar de oude structuren van het plak. Hoe is het ooit ontstaan en wat is de kracht ervan? Veenwouden had van oorsprong een plak gewoon met verbindingen bij elkaar kwamen. Hier rond de eerste paardentram van Friesland rond hier langs. Die eindigde bij het station op het spoor van Ljouwert naar Grens en ging dan verder naar Burgum. Veenwouden had al meer dan 100 jaar een centraal plakbest in de verbindingen van de regio. En net elke realiseert hem dat meer, maar het zit wel in de basistekeningen van het dorp dat wij er onwend binnen altijd dat dingen bijna kwamen. Ja. Hi. Goedemorgen. Hallo. In Burgum bijvoorbeeld, daar is een collectief vanuit de samenleving, waarbij ze met lietse autootjes de mensen naar het centrum brengen en waarom. Dat soort activiteiten, dat kist bijvoorbeeld ook in Dan Boordeman. En zo kist ook Bergheim met het Talmahuis, met het ziekenhuis in Dokkum verbinden. Zo kist ook mensen om Bradskip in, je weet net wat het toekomst brengt, maar wij hadden wel over fantaseerd. Maar elektrische auto's of zelfsturende enzovoorts. En ja, dit is een ideaal plak om met zo'n soort ontjouwingen ondergang te gaan. Wij gaan wel eens te vier in uw ideeën. Maar al blijft er maar 40% van over. Aan de andere kant hebben we zijn van de kast een bepaalde toekomstvisie hebben, maar als de infrastructuur net hast, zult er nooit komen. Als je net een fiets had, kan je net fietsen. Dus dan was het eerst een fiets hebben en dan kan je leren te fietsen. Dan was het eerst een transferium had, was je een transferiumfunctie ontwikkelen en was je de mensen kunnen betjenen met inderdaad toegang tot de gebieden en werk en verkeer. Dus je moet een bepaalde visie hebben en dan de voorzieningen bouwen, wils dat eigenlijk op dit moment vanuit de vraag nog net niet eens echt besteedt. Je kennis zei ze dat ze in Veenwouden makkelijk praten hebben, vanwege de lezing en omdat er een poeder hield kleer looi. Maar feit blijft dat deze mensen goed zien hebben naar de mogelijkheden van het dorp en daar een drieënboppen op dorp te bouwen. Want dat wat zij voor gaan zeggen, dat besteedt helemaal nog net. En dat vraagt uitzoekingskracht en uithoudingsvermogen. Zo'n proces trekt je ziel gewoon compleet leeg. Ik bedoel, als je een burn-out wil hebben, dan moet je zeg maar iets gaan doen wat niet
normaal is of zo in het dorp. Jaap Koen Bijma, stellingwerver met verdiensten bij dorpswerk, weet hoe verrekte lastig het is om dorpsinitiatieven echt voor elkaar te krijgen. Ben je nog niet aan het filmen dan? Daarom heeft hij hem taalloin op initiatiefkunde, de kunst om goede plannen te realiseren. Want initiatiefnemers, zei Bijma, dat binnen helden, die het alle stiepen verdienen. Ik zou wel een lans willen breken, heb ik ook altijd gedaan, ook bij dorpswerk, voor niet de meanskip als een soort... Nee, die hobbelen ook, kunnen ook eindeloos de verkeerde kant op hobbelen. Nee, maar om juist te zeggen, kijk, dit zijn ook gewoon Friesen die hier wonen met ideeën. En alles om je heen wat er bestaat, komt door initiatiefnemers. Soms tegen de wil in van de meerderheid. En dat heb je juist nodig, zeg jij. In deze tijd, ja. Maar dan komt het. Ons land en onze cultuur die zit op de wetenschap en op... Hoeveel onderzoeken wil jij nog lezen over klimaatverandering? De 350 miljoenste. Nee, wie kan het veranderen? Kijk, en dan gaan we het ergens over hebben. En hoe faciliteren we dan die goede mensen met die ideeën dat zij de eindstreep halen? Nou, daarvoor zit ik bij jou. Hoe doen we dat? Zo gauw je zegt, ja, ik neem een initiatief dat niet zozeer in de economie plaatsvindt, of een soort vrij ideaal is, maar wat juist heel erg interessant is voor de community, voor de gemeenschap, dan begeef je je in democratische processen en dan krijg je een, kun je dat ook? Dus initiatief nemen, zeg maar, in dat krachtenveld. En ergens moet dan, zeg maar, het commitment van veel mensen onder ideeën komen. En wat doen ze dan? Dan roepen ze als eerste bij alles wat je zegt. Dus jij bent een initiatief. Het eerste wat ze roepen is, waar is het draagvlak? Ja, ter compensatie, want zij hebben het niet. En dan moeten ze die initiatief nemen. Nou, initiatiefnemers zijn enkelingen. Die iets gaan doen wat er nog niet is. Nee, dus die ziet ook iets wat er nog niet is. Ja, die heeft geen draagvlak. Nee. Dat is precies het punt. Weet je wel? Want hij ziet iets wat andere mensen niet zien. Nee, anders hoef je geen initiatief te nemen. Was het er immers al. Ja. Nou, en dan begint het spelletje. Ja. Maar jij zegt, er is geen gebrek aan ideeën. Nee. Er is geen gebrek aan goede mensen. Nee. Er is een proces, een afgesproken proces, dat niet leidt tot verandering. En je wil het veranderen, hè? En dat vraagt van bestuurders dat bewustzijn te hebben van, oh ja, dit is niet... En eigenlijk betekent dat van bestuurders dat je dus aan de voorkant zegt wat eruit komt, gaat door. Ja, nou, dat vergt lef. Nou, daar heb je een paar ballen voor in de broek nodig. Maar als je liefhebber bent van democratie, dan kun je inzien dat dat eigenlijk heel goed zou zijn. Want je verlegt... je vraagt even niet om de macht in enkelingen te stoppen. Omdat het geen dagelijks bestuur is. Het is een toekomstgerichte samenwerking van mensen uit al die domeinen. Dus ik weet ook niet wat de Friese cultuur is. Maar ik weet wel dat we ervan kunnen maken wat we willen. En nou wil ik zo graag tips van jou voor die mensen. Vernijende initiatieven en terugzettingsvermogen, soms zinderstream in. Maar dan komt de vraag, dogge je soks ten faveur van het eigen plak, of kan het dorp ook een waardevolle bijdrage leveren aan een volle gruttere, complexe vraag? Voor dat soort vragen moet je wezen bij de Rijksbouwmeester. Hoi. Hoi. Zo. De officiële adviseur van het Rijk op het gebied van rondelijke ordening en architectuur. Genoeg om hier naartoe te rijden, moet ik zeggen. Ja, die dorpen zijn schitterend. En die Rijksbouwmeester, op zijn beurt, liet hem weer graag inspireren door kunstenaars als Claudie Jongstra, die materialen en kleuren uit het longenskip inzet om de weerde van oeroude verbindings tussen longenskip en maatschappij te tonen. Ik had deze gemaakt voor hun.
Het zijn precies die mogelijkheden die we nu nodig hebben om andere richtingen in te zetten. En ik kom zelf van het Brabantse platteland, wat een heel ander platteland dan het Friese platteland is. Maar waar ik ook wel diezelfde radicaliteit ontmoet. Hè? En ook dat pragmatisme. Hè? Van oké, maar jongens, die grond die moet iets produceren. En het vernuft wat daarbij nodig is. En de ondernemerszin, het nemen van risico, het nemen van het inzetten van nieuwe mogelijkheden. Dat is typisch des plattelands. En ik vind dat prachtig om te zien, wat voor afwegingen daar nu gemaakt worden. Want inderdaad, de energietransitie, de transitie van de landbouw, de klimaatadaptatie, het zijn allemaal thema's waar het platteland het antwoord op zal moeten formuleren. En dus wat dat betreft is er ook echt wel tijd voor een nieuw zelfbewustzijn vanaf dat platteland. Je kunt ook zeggen, we hebben het platteland zelf kansen laten liggen. Ja, ik zou inderdaad zeker aanraden, wacht nergens op. Hè. Zeker niet op een beleid vanuit Den Haag. Hè. Kijk wat je eigen kracht is, wat je eigen verlangens zijn, wat je eigen mogelijkheden zijn. En op het moment dat je met een ouder wordende bevolking hebt te maken en met veel minder jeugd, veel minder winkels, et cetera, dan is het ook wel te begrijpen dat mensen het niet meteen herkennen. Oké, maar dit is een logische andere vorm van optimistische ontwikkeling. Hè. Het is niet eenvoudig om dit soort transities te doormaken. Tegelijkertijd schuilt ook hier een enorme potentie en kwaliteit in. En, dat verband noem ik ook altijd vergrijzing als iets wat je zowel als probleem kunt definiëren of als een vorm van luxe. Het feit dat heel veel mensen van ons er een extra levensfase bij krijgen, is pure winst. Het feit dat mensen vaak goed opgeleid zijn, ineens alle tijd van de wereld hebben om zich in te zetten op een andere manier, is een enorm potentieel voor onze maatschappij. En de betrokkenheid van mensen bij een omgeving daarin, prachtig, hè? Ja, ik zet hem er maar even bij, want dan liep het dat ik zei. Deze tafel ga ik zelf maken. Ik ben met pensioen, ik had nog nooit zo druk gewoon. Je bent met pensioen, maar toch een heel soort van het dorp. Ja, want die vergriezing, dat zijn eigenlijk de verbindingen met de vroegere, oorspronkelijke blauwdruk van zijn dorp. Het wie zus, het wordt zo, en wij weten nou dat het zo weer. En je kan mal een heel wies vooruit en grutter enzovoorts willen. Maar, dus dat had aan de ene kant een dempende factor. Maar die mensen hebben een soort tijd. En sommigen halen op oren plakken weinig. En die brengen alle je nieuwe dingen in. En mensen die ouder zijn en die toch nog achter een computer zitten en de social media beheersen enzovoorts, die binnen meer bij dan zou je denken. En die pakken het zin echt gewoon komst niet. Hè? Want laten we eerlijk wijzen, in de ideeën over het stationsgebied bijvoorbeeld, daar zitten genau mensen in die 4 boven de 50 binnen. En die brengen nog altijd revolutionaire dingen in. Ja. Bewuste belutsen borgers op het platteland. Misschien vreeg het dat ik een andere manier van inrichting van het dorpen. Dezelfde architect die hem dwaande had met Veen Woorden, had ik het ontwerp maken van een ambitieus project dat op het punt van uitvoering staat. Een echt dorp van de toekomst dat in Helsingen, Denemarken, verriezen moet. Het heeft geen, zeg maar, hoofdstructuur of zo, maar het is heel erg gebaseerd op hoe het dorp ontstaan is. Juist clusters rondom eigenlijk bijzondere landschappelijke karakters in het gebied. Met in het midden de voedselhub, zeg maar, foodhub, waarin eigenlijk voedsel geproduceerd wordt, maar ook een soort van een nieuwe soort van woonkamer. Met verbindingen naar bestaande dorpsstructuren, bestaande sportsvelden, scholen. Dus iedereen gaat hier eigenlijk elkaar treffen. En dat allemaal rondom voedselproductie. En duurzaam is het zeker, want dat ligt ook eigenlijk. Dorpen zijn vanzelfsprekend, of in hun van DNA, zeg maar, zijn ze duurzaam. Of zijn duurzaam geweest. En pas op het moment dat eigenlijk mensen echt in steden grootschalig en zo en industrieel zijn gaan wonen, toen is eigenlijk duurzaamheid
of onduurzaamheid een probleem geworden. Maar dorpen eigenlijk hebben dat in hun DNA en kunnen dat voortzetten in eigenlijk nieuwe manieren van samenleving. Zijn wij al zover als maatschappij? Ik geloof van wel. En het ligt er ook aan wie je vraagt. En dat is, er komen eigenlijk nieuwe generaties steeds en die hebben nieuwe behoeftes. En voor hun is, eigendom niet meer zo belangrijk. Het is vooral delen van dingen, zeg maar, die echt belangrijk is en een bepaalde kwaliteit van wonen. En ik geloof echt dat, zowel misschien niet voor iedereen dit een antwoord is, voor heel veel mensen zou het wel kunnen zijn. En ook iets heel erg bijzonders aan een dorp kan bieden. Is het ook een antwoord voor de ouderen die nu die grote stap moeten zetten van hun grote huis naar dat verpleeghuis? Ja, dat is juist wat heel erg interessant is. Het is tegelijkertijd echt een antwoord voor jonge, voor nieuwe generaties, maar ook voor oudere mensen. Hoe mooi is het als je zoiets ook als een soort van nieuwe manier van zorg kan ontwikkelen. Keuzes kunnen bieden voor mensen die misschien niet zo ver zijn om echt intensive care, zeg maar, nodig te hebben, maar juist geassisteerd wonen of samenwonen. Dat maakt het juist echt heel erg interessant. Er ontstaan dus kleuren die geen naam hebben ook. Weet je, hoe heten deze kleuren? Ja, probeer je er nog namen bij te verzinnen? Inderdaad? Nou ja, door het verdwijnen van die plantaardige kleuren in onze leefomgeving is de verschaling in taal ook natuurlijk... Het is gewoon één groot speelveld van ontdekkingen. Ja. En daar heb je de hele tijd die verwondering. Volgens mij is dat die vervlakking, die algehele maatschappelijke vervlakking, maar ook de vervlakking in het landschap, in gebouwen, in materialiteit, dat voelt echt toch een beetje zieloos. En wat Claudie doet is niet het verleden, dit is de toekomst. Hè? Het toevoegen van waarde op een manier dat je niet ingehaald wordt door een wereldmarkt. Hè? En die extra kwaliteit, dat is uiteindelijk de enige manier om te overleven. En dat is eigenlijk een prachtige manier. Hè? Dat geeft weer betekenis aan zoveel zaken die vroeger vanzelfsprekend betekenis hadden. Dat langzaam maar zeker zijn verloren. Hè? Maar het is niet weg. Oké, thank you. Good luck. Bye. Ik denk dat we van die COVID-tijd echt veel kunnen leren. En een van de dingen die ik geleerd heb is dat we voortdurend aan het zoeken waren naar de toekomst van mobiliteit, van infrastructuren. Maar steeds slimmere treinen, snellere treinen, auto's die zichzelf besturen, et cetera. Terwijl je nu ineens kunt bedenken van ja, maar de echte revolutie in onze mobiliteit zit niet in slimmere vormen van vervoer, maar in de wetenschap dat we misschien minder zouden kunnen reizen. En dat is de echte revolutie. En dat zijn vormen van verduurzaming die vele malen interessant zijn dan een zelfrijdende auto. En daarbij zou een dorp, wonen in een dorp, een sleutelrol kunnen spelen. Zeker, zeker. Hè? En het is ook niet meer zo dat je in een dorp dan niks meer met de rest van de wereld te maken hebt. Hè? Dat is eigenlijk het voordeel van al die nieuwe technologieën, al die nieuwe verbindingen. Dat je op een heel andere manier verbondenheid hebt met allerlei plekken op de wereld. Dus dat gaat hoe dan ook een groot effect hebben op het platteland. Hé, maar als dat de revolutie is, hoe zit het dan met dat enorme project dat de reddingwezen zo voor het noorden? Plakken als Heerenveen en Drachten, maar dat er 10.000 inwoners bij krijgen. Het werkt niet altijd, hè? En waar je ook vaak achterkomt bij infrastructuur, dus als je twee plekken beter verbindt, wint de sterke plek meer dan de zwakke plekken. Je kunt snel naar die zwakke plek toe, maar je kunt er ook snel van weg, zeg maar. Hè? Dus het is even de vraag van wat voor activiteit, wat voor dynamiek roep je op. Maar nogmaals, het moet onderdeel zijn van een goed doordachte strategische visie die veel verder gaat dan alleen, oh ja, dan zijn we sneller van A naar B. Een andere manier van denken als uitgangspunt nemen en misschien dat dan een snellere lijn daarbij past. Hè? Maar het moet
niet het begin van het denken zijn, maar misschien de uitkomst van een denkproces, wat misschien ook wel weer hele andere accenten gaat leggen. Is daarmee het vastklampen aan die lelielijn eigenlijk een soort oud idee? Ik denk het wel. Ik denk dat in ieder geval de vanzelfsprekendheid dat je zegt we leggen zo'n lijn en dan komt alles goed, hè? Of dan komt de dynamiek, past daarmee op. Want dat is maar zeer de vraag of dat de dynamiek is die dan ook inderdaad opgeroepen wordt. En of het de vorm aanneemt van de dynamiek die je zoekt. Eens zijn ze al deze mensen hetzelfde. Zucht naar de kracht van de oeroude verbindings. En jou de verbeelding de romte. En dan... Maar wil je dat ik gewoon meer ga vertellen over welke stap je concreet doet? Of... Heel veel nieuwe dingen kun je niet echt van weten of het werkt. Daarom is het ook voorlopig nog geen wetenschap. Het is niet eerst zien dan geloven, het is eerst geloven dan zien. Het is een omgekeerde versie. Dan is het verstandig om dus niet te beginnen met... we gaan het hele dorp veranderen. Kost 100 miljoen. Maar dat je zegt, ik maak het zo klein als ik kan, dat het werkt. En dat is een kunst, om dat te kunnen. Dus we gaan nu versie 1 maken en kijken of het werkt. En het kan fout gaan. Dan hebben we gewoon geld verprutst, weet je wel? Dus je hebt ook een groep mensen nodig die met dat spel kan omgaan. Die dat snapt. Je kunt het pas onderzoeken als je je eerste versie hebt gemaakt. En vanuit die eerste versie ga je bouwen, community eromheen vormen. Dus niet beginnen met waar is het draagvlak, 80% van het dorp wil het. Nee. Versie 1, meer mensen worden enthousiast. Dat proces faciliteer je en je bouwt. En met dat nieuwe idee dat je ook deels al in de werkelijkheid hebt gerealiseerd, hebben ambtenaren geleerd. Jullie als initiatiefgroep hebben geleerd. En voeg je iets nieuws toe aan het oude kader. En vanaf dat moment kan zelfs een gemeente zeggen, ik ga het beleid opschrijven. Dit werkt. We hebben echt een unieke kans om deze bewegingen in onze gemeenschap te benutten. En echt nieuwe modellen van samenleving te bieden. Wat toch gebaseerd zijn op de zeg maar, geschiedenis. En op de kernwaarden van de geschiedenis. Dus die verbondenheid met de ondergrond, daar ligt de toekomst. En dat is precies wat in het DNA van deze dorpen ligt. Dus als je vraagt van kijk eens 20 jaar vooruit, dan zie ik allerlei verbanden die we verloren hebben, die weer hersteld zijn en die een prachtige landschappelijke kwaliteit hebben, die identiteit versterken. En die van wat je de meest brede vorm van welvaart zou kunnen noemen, weer in dit soort gebieden terug gaat brengen. Dus gouden toekomst.